I'll have a blue Christmas without you. I'll be so blue just thinking. Ah, goeie. Hoi. Mag ik hier wel wat vragen? Hè? Ja, tuurlijk. Wat is die taak? Verkeer regelen. Zoveel mogelijk mensen die kant op sturen, eruit sturen. En dan, ja. Ja, want bij welk mooi fenomeen Binnenwijk is dat de meest tussen uitlezen? Leeuwarden, Wielenpolen. Ja. En je hebt er weer een fantastisch Kriesdorp van maken. Ja, het is allemaal wat meer geworden nu dit jaar. En het is allemaal wat meer geworden. Ja! Het is allemaal iets meer dan vorig jaar, iets meer lampjes. Ja, mooi. En waarom hast je de verkeersnormen zo actief om mooi te doen? Nou ja, we wonen allemaal hier. We vinden het allemaal mooi om te doen. En ja, dan moet je ook een beetje voor elkaar helpen. Ja, je kan niet verwachten dat iedereen hier gaat staan in de regen. En ja, het is koud. Dus ja, je moet even wat met elkaar doen. Samen. En ben je er grutsk, ben je er trots op? Ja, heel trots. Ja, we hebben vorig jaar gewonnen. Dus we hopen nu dat we hem weer winnen. Ja, en dan hast je toen het mooiste Kriesdorp van Nederland. Ja, we waren toen het beste kerstdorp van Nederland. Dus ja, nu willen we hem gewoon houden, die kerstbal hier. Dus hopen dat we dit jaar weer winnen. En hoe druk is het ontnota? Want Oma is dus het verkeer regelen. Ja, het is iets rustiger dan vorig jaar. Het moet nog even op gang komen. En, maar ja, dus, richting de avond begint het wel druk te worden. Ja. En is het uiteindelijk leuk om te doen? Ja, het is super leuk om te doen hoor. Ja. Af en toe wat koud, maar het is wel leuk om te doen. Want hoe reageren de meesten? Want hoe reageren de meesten? Nou, heel enthousiast, heel leuk. Ze vinden het mooi. In een praatje houden ze dan even dat ze het mooi vinden om te doen. Ja! Ja, het gaat maar trooien, hè? Ja, dat doe ik. Nee, maar ze zijn allemaal heel enthousiast. Ze vinden het allemaal heel mooi om dit te doen. Heel soort succes. Nou, dank u wel. Gaat lukken.